Maar eerst de gevolgen van het busongeluk in Zwitserland. Aan tafel zit de burgemeester van Lommel, Peter van Veldhoven. Hartelijk welkom. We zijn blij dat u hier naartoe bent gekomen. U bent vannacht vanuit Zwitserland teruggevlogen naar België toe. En met wie vloog u precies terug? Ja, dat waren de ouders die een kind verloren hebben in Zwitserland. Die hebben gisteren eerst nog een hele procedure doorlopen van identificatie van hun kinderen. Hebben hun kinderen uiteindelijk kunnen zien. Ze zijn ook even naar de plek geweest waar het ongeval zich heeft voorgedaan. En dan rond 9 uur zijn wij ongeveer vertrokken in Zwitserland richting België terug, richting thuis, richting familie. Wat was dat voor een vlucht? Ja, gisteren was het vooral een vlucht die vooral gericht was op terug naar huis gaan, terug de geliefden zien. De papa's en de mama's waren allemaal mee naar Zwitserland. De partners van de 4 volwassenen die waren mee. Ja, en ze wilden graag natuurlijk hun kinderen die nog thuis waren terugzien. Andere mensen die thuis zijn. Dus die reis was vooral gericht op de omhelzing, de knuffels die ze heel erg gemist hebben. En er werd gezwegen? Er werd gezwegen, maar in de busreis werd er ook af en toe toch al eens gelachen. En dat ging dan vooral over het ophalen van herinneringen van de kinderen die ze niet meer hebben, van de mooie momenten die ze meegemaakt hebben. Daar hebben ze samen om gelachen. Af en toe werd er weer gesnikt natuurlijk. Het was een mengeling van heel wat emoties. Laten we straks uitgebreid ingaan op die vlucht en hoe het in Zwitserland gegaan is en hoe het allemaal begonnen is. Maar eerst gaan we even kijken naar een compilatie van België vandaag, zo noem het maar. De militairen halen 1 voor 1 de witte kisten uit het ruim. Het is ijzig stil op het tarmac. Een militair legt op elke kist een bloemstuk met witte rozen. Ja, we zagen verschillende plekken in België waar die minuut stilte werd gehouden. En tot slot ook bij u. Hoe is het daar nu eigenlijk in Lommel? Is het nu zo dat de mensen die een baan hebben of wat dan ook gewoon aan het werk zijn? Of is iedereen zoveel mogelijk bij elkaar? En... Ja, het is stil in de stad. Heel stil, heel ingetogen. Maar mensen hebben heel erg behoefte om elkaar te zien, om de gevoelens uit te wisselen. Ik heb vanmorgen heel wat mensen van mijn stadje gezien die ook voor een stuk trots zijn op de stad, op Lommel, op de Lommelse gemeenschap. Vooral de manier waarop het gedragen wordt, de steun die men elkaar geeft, de solidariteit die we voelen opborrelen. Maar we hebben een heel energiek stadje waar het altijd bruist en nu is het heel stil. We willen graag met u, als u het goed vindt, het verhaal beginnen bij het moment dat u erbij betrokken raakte. Wanneer was dat? Dat was, ik ben even de tijd kwijt, ik denk 2 nachten geleden, om 3 uur 's nachts dat ik werd wakker gebeld. Met het bericht dat er een heel ernstig busongeval in Zwitserland gebeurd was en dat daar kinderen van een van onze stedelijke scholen in zaten. En dat was het dan. Voor de rest was er geen nieuws. Wat doe je dan? Onmiddellijk het internet afsurfen. Eerst de Belgische sites, dan de Zwitserse sites. Daar was allemaal geen informatie op te vinden. Dan neem ik contact met onze ambassadeur in Zwitserland, die net weg was naar de plaats van het ongeval. Om 5 uur vernam ik dan van de ambassade, was er een persconferentie van de Zwitserse overheid. Dat was in de nacht van dinsdag op woensdag 5 uur? Dat was die nacht. Ja. En ik kreeg dan de belofte dat de ambassadeur mij onmiddellijk naar de persconferentie zou bellen, wat hij ook gedaan heeft. Ja, en toen bleek dat er 28 dodelijke slachtoffers waren. Ja. En dan besef je pas hoe ernstig het is. En dan is het rondbellen. De mensen van de stad, politie, brandweer, de medische component, de directrice van de school,
allemaal verzamelen. We hebben dan de crisiscel opgericht in de school zelf. Vervolgens alle ouders opgebeld met de vraag of ze naar de school wilden komen. Ja, de ouders toegesproken, maar we hadden natuurlijk nog niet veel te melden, behalve dat er iets ernstigs was gebeurd en dat er 28 doden te betreuren vielen. Ja, dat is natuurlijk een schok voor de ouders. Ja, en dan werd alles in gereedheid gebracht om de ouders naar Melsbroek, naar de luchthaven te brengen. Omdat daar de vliegtuigen klaar stonden om alle ouders, niet alleen van Lommel, ook van Heverlee, de partners van de begeleiders, van de buschauffeurs, om dan gezamenlijk naar Genève te vliegen. Geen van de ouders wist toen of zijn of haar kind het had overleefd? Nee, en dat was het meest gruwelijke van die dag. De meeste ouders hebben 's morgens rond 6 uur, half 7 het verschrikkelijke nieuws gehoord. En telkens dachten we eerst dat we in Melsbroek, in België nog, de informatie zouden krijgen. Dat lukte dan niet. Dan hadden we de verwachting dat het in Genève zou gebeuren. Ook dat gebeurde niet. Dan hadden we van Genève nog een busreis van 2 uur naar Sion, waar alle mensen verzameld werden. En uiteindelijk hebben we in Sion rond 6 uur 's avonds gehoord wat het verdikt was. Maar dat betekende dus dat de mensen bijna 12 uur in onzekerheid hebben gezeten. Ik kan u verzekeren dat dat heel erg woog op iedereen die erbij was en dat dat eigenlijk bijna onmenselijk is. Ja. We hebben wat beeld, geloof ik, van Sion, waar de ouders op dat moment met u dus bij elkaar zijn. Ja. En hier rijden ze naar het ziekenhuis, waar ze dan, neem ik aan, wel op de hoogte werden gesteld, voor zover dat toen kon. Want ook toen waren nog niet alle gegevens bekend, hè? Nee, toen wij arriveerden in het hotel in Sion, toen hebben we een briefing gekregen van de kapitein die ook de reddingsacties geleid had. Die dat op een formidabele manier deed. Maar die zijn verhaal zo opbouwde dat hij op een bepaald ogenblik zei van... we hebben er alles aan gedaan om iedereen correct te informeren. En dus alle ouders waarvan we wisten dat hun kindje nog leefde, een kindje in het ziekenhuis lag, die hebben we verwittigd. Ja, op dat moment beseften natuurlijk alle ouders die daar waren, die geen telefoontje gehad hadden, dat het verdikt voor hen fataal was. En dat was een heel emotioneel moment uiteraard. Staat u dan machteloos of kunt u iets doen? Nee, helemaal niks. Dat is diepe treurnis op dat moment. En dan kwam vervolgens het verhaal dat de ouders gevraagd werd om aan de identificatie van de kinderen mee te werken. Omdat de dodelijke slachtoffers, sommigen waren er heel erg aan toe. En dus werden de ouders één voor één binnengeroepen en bij een identificatieteam geroepen, en waar ze gevraagd werden om een beschrijving te geven van hun kind, bijzondere elementen, vlekken in het gezicht, de vorm van de neus, de vorm van de oren, hoe de ogen eruit zagen. Dat duurde dan dikwijls toch tot bijna een uur per ouders. Dat heeft tot 1 uur, half 2 in de nacht geduurd, denk ik. Dus na de beproeving van 12 uur zonder nieuws te zijn, was dat de volgende beproeving. Om van uw kindje, waarvan u net vernomen hebt dat het overleden is, om daar nog een hele beschrijving van te geven. Dus keihard. Dat is nog niet het moment dat die ouders ook nog contact hebben met het kind, in de zin, of met wat er van zo'n kind over is. Er wordt alleen maar gesproken. Ze hebben nog geen confrontatie met hun overleden kind gehad op dat moment. Nee, dat kon toen ook nog niet, want heel die identificatieprocedure was net nodig om vervolgens de teams aan het werk te zetten die nacht. Ja, om heel precies, men streeft naar 100% zekerheid, te weten welk kindje uiteindelijk bij welke ouders hoorde. En dus die teams hebben de hele nacht doorgewerkt. Om 8 uur waren wij dan terug allemaal in het hotel verzameld, opnieuw de briefing en zo verder. En vanaf half 9 werden ook de ouders telkens 2 per 2 naar het mortuarium gebracht. Om dan de confrontatie aan te gaan. Eerst met een aantal persoonlijke bezittingen van het kind, dan met een foto van het kind en vervolgens voor de ouders die dat op dat moment wensten en ook emotioneel aankonden, het weerzien of de confrontatie met hun kind. Dat gold niet voor alle ouders dat ze dat konden? Niet iedereen heeft dat aangekund.
Dat was ook niet erg op zich, want de kinderen zijn vandaag terug naar België gebracht en de volgende dag hebben ze nog de gelegenheid om dat wel te doen. Maar dat zijn natuurlijk voortdurend 2 dagen achter elkaar van de ene beproeving naar de andere. Dus wat doet u dan eigenlijk op dat soort momenten? Ja, ik probeer alles uit hun handen te nemen wat niet te maken heeft met hun kinderen, wat niet te maken heeft met hun verdriet. En er was toch nog heel wat te regelen, ginder. Heel veel contacten met de Belgische regering uiteraard, omdat de repatriëring moest voorbereid worden. Dus heel druk bezig en vooral proberen te zijn wanneer ze dat nodig hebben. De volgende dag gingen de ouders, ik weet niet of het alle ouders waren trouwens, die tunnel in waar het ongeluk heeft plaatsgevonden. Was u daarbij? Ja, ik was ook bij, ja. Was dat een behoefte van die ouders om dat te doen? Ik bedoel, wiens idee was dat? Ja, dat is een beetje gegroeid in de loop van de dag. Op een bepaald ogenblik waren er een paar ouders die de vraag stelden aan de Zwitserse politie of die mogelijkheid bestond. Ze hebben daar onmiddellijk op gereageerd dat als dat de wens is van de ouders, dat ze dat onmiddellijk graag willen in orde maken. En op dat moment waren dat maar een aantal ouders die uitdrukkelijk die wens hadden geuit. De anderen waren daar nog niet echt mee bezig. De Zwitsers hebben dat dan inderdaad ook helemaal voorbereid. Dus de tunnel, heel de autostrade werd afgezet, heel de dag lang. Ja, aan beide kanten? Aan beide kanten. En de ouders werden dan in kleine groepjes, voor degenen die het wensten, naar de tunnel gebracht. Uit het zicht van de pers, wat ook de uitdrukkelijke wens was van de ouders. Ja, en zijn daar dan geconfronteerd geworden met de plek waar hun kinderen, hun partners het laatst geweest zijn en de laatste adem hebben uitgeblazen. Dus ook dat was heel heftig. Maar ook daar in alle sereniteit, de ouders kregen ook alle tijd die ze nodig hadden om daar rond te lopen. Er waren mensen van de veiligheidsdiensten van de politie aanwezig die ook hadden geholpen bij de reddingsacties die indien gewenst ook wat uitleg konden geven. Het was daar ook duidelijk aan de remsporen en andere sporen te zien hoe het ongeval had plaatsgevonden. Ja, dus de ouders die het gezien hebben, dat was wel belangrijk denk ik om toch te beseffen hoe het min of meer gebeurd is. Ja, hoewel dat nog steeds een mysterie is. Hè? Ja, absoluut. Ik heb het gezien, ik begrijp niet hoe dat is kunnen gebeuren. Ik kan daar met mijn verstand niet bij. Nee, want alle geruchten over een chauffeur die een dvd in die recorders had willen stoppen, die is nu weer tegengesproken door de politie. Althans, er is geen kind geweest dat gezegd heeft, zoals in de kranten stond. Ik heb dat op geen enkel moment gehoord. Ik heb dat ook bij de ouders niet gehoord. Dat geen enkel van de ouders dat kwam vertellen dat zijn zoon of dochter dat zou meegegeven hebben. Dat is het gerucht dat tussen de journalisten op een bepaald ogenblik de wereld is ingestuurd. Is dat niet irritant voor die ouders dat je dat niet weet hoe het gebeurd is? Of maakt ze dat in feite niet? Nee, het maakt het op dit ogenblik echt niet uit. Het is zelfs op een bepaald ogenblik zo geweest dat dus de weduwen van de 2 chauffeurs waren ook daar. Die zijn niet van Lommel, die zijn van een ander stadje. En op een bepaald ogenblik zijn de ouders van Lommel, of toch een heel aantal onder hen, zijn dan naar de 2 weduwen toegegaan, omdat ze het gevoel hadden dat die toch met een bepaald soort schuldgevoel zaten. Want uiteindelijk, de 2 chauffeurs zijn verantwoordelijk voor de bus en voor de kinderen. En zijn naar die mensen toegegaan om ze toch te verzekeren en te omhelzen en te zeggen van, we nemen jullie niks kwalijk. We weten dat de 2 chauffeurs, als die met kinderen op vakantie gaan, dat zijn mensen die graag kinderen zien. En die gaan alles doen om die kinderen veilig thuis te brengen, dus we nemen jullie niks kwalijk. Dus dat zijn van die toch ook wel hele mooie momenten in heel moeilijke omstandigheden. De ouders hebben ook een brief geschreven aan de hulpverleners. Hè? Ja, dus even voordat we vertrokken naar België zijn dan de ouders bij mij gekomen. Ze hadden dan een brief opgesteld in het Nederlands en in het Frans. Die ze allemaal ondertekend hadden. En ik kreeg dan de vraag om dat te overhandigen aan de verantwoordelijke voor al de mensen aan Belgische zijde. Van Defensie, van Volksgezondheid, van Buitenlandse Zaken. Maar ook aan de mensen die de leiding hadden van de reddingsoperaties. Waar in heel mooie woorden beschreven stond dat die mensen heel erg dankbaar waren voor de manier waarop het gebeurd was. En eigenlijk is dat iets wat mij misschien achteraf nog het meest gaat bijblijven. Dat op het moment dat mensen door het diepste dal van hun leven gaan, toch nog de kracht hebben om andere mensen
moed toe te spreken, om andere mensen te danken, om andere mensen te troosten, ja, dan zie je dat het menselijk wezen toch heel mooie kanten kan hebben. Ja. Nu bent u teruggekomen met het gezelschap in een vlucht waarvan u net zei dat was eigenlijk een vlucht waarin er vooral verlangen was naar huis, naar de dierbaren die daar zijn. Wat staat er nu, ja, het is natuurlijk geen programma, maar wat staat er nu te gebeuren de komende dagen? Ja, vandaag stond natuurlijk in het teken van de terugkeer van de overleden mensen. Wat ook natuurlijk weer een heel moeilijk moment was, want 17 lijkwagens, 17 ceremoniewagens achter elkaar de stad zien binnenrijden, ja, dat is ook iets dat je niet meer voor mogelijk houdt. Dus daar ging vandaag alle aandacht naar. Het volgende waar we nu mee bezig zijn is natuurlijk om de afscheidsplechtigheid voor te bereiden. Die we natuurlijk zo mooi mogelijk willen maken, maar wat toch een hele organisatie is. Het zijn 17 families waar we voor moeten zorgen. En we zitten morgen namiddag met de familie samen om ook vooral de individuele wensen van hen ten eerste te kunnen voelen en vervolgens daaraan tegemoet te kunnen komen. Want men wil wel een groepsgegeven hebben, men wil wel een groepsdynamiek hebben, maar afscheid nemen is ook iets heel persoonlijks en ook dat moeten we kunnen inbouwen voor al die families. Ja. Is het de gedachte dat u daar zelf ook gaat praten? We gaan dat morgen met de mensen afspreken, dus de details daarvan... U laat het aan hen? Ja, wat zij willen? Ik wil ook weten of zij zelf een inbreng willen hebben in de plechtigheid, in de ceremonie. Dus dat zullen we morgen wel zien. Maar bent u weliswaar burgemeester. En dat is vast een ingewikkelde taak. Maar zoiets, daar ben je natuurlijk niet op voorbereid. Hoe houdt u dat vol? Hoe staat u daarin? Hoe blijft u op beide benen staan in al dat verdriet? Ja, daar is niemand op voorbereid. Ook de ouders zijn natuurlijk niet voorbereid op dergelijke gruwel. Dus ja, hoe hou je dat vol? Je begint eraan. En de trein loopt en de trein kan voorlopig ook niet stopgezet worden. We gaan tot woensdag, als de plechtigheid plaatsvindt, moeten we doorgaan. Zo simpel is dat. Maar ik bedoel emotioneel? Ja, emotioneel zijn daar moeilijke momenten. Zolang als ik bezig ben met de voorbereiding, met organiseren, met contact te leggen, is dat allemaal behoorlijk makkelijk, zal ik zeggen. Er zijn momenten dat je toch op jezelf bent, dan wordt het emotioneel wel zwaar. Maar wat mij, denk ik, vooral recht houdt, is de aanmoedigingen, mag ik het niet noemen, maar toch de sympathie die ik van de ouders, van de families krijg. En de ongelooflijk vele berichtjes, mailtjes, sms'jes van gigantisch veel mensen. Niet alleen van Lommel, niet alleen van België, niet alleen van Nederland, maar van over heel de wereld, gaande van Australië tot China, over Canada. Waar mensen, heel gewone mensen, die ook geraakt zijn, u aanmoedigen om te doen waar je mee bezig bent. En dat, denk ik, houdt me voor een stuk recht. Er zijn er veel die me waarschuwen dat ik ook de man met de hamer ga tegenkomen. We zullen wel zien. Ja, we kunnen u eigenlijk alleen maar sterkte wensen. En alle anderen waar u voor zorgt, in zekere zin ook. Ik zal het overbrengen in Lommel. Dank dat u het verhaal heeft willen vertellen bij ons aan tafel. Wat wij niet vaak doen, maar in dit geval wel, ook omdat het u goed uitkomt, is dat we nu afscheid van u nemen. Wij gaan naar de ZEP-service, u gaat terug naar huis. En misschien een nachtje slapen. Ga ik proberen. Dat kan ook maar zo. Ja. Dank, Peter van Veldhoven. Ja.